Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Cambuur speelt deze weekend in Roda JC. Een thuiswedstrijd na de mooie oefening verleden weekend in Almere City. Een oefening die nogal wat teweeg bracht. Net alleen nog bij de spelers naar Orin, maar ook bij de supporters. Er was vuurwerk en een mooie ontvangst op het Cambuurplein. Ja, dat is correct wat graag voor. Die de supporters geweldig. De eerste wedstrijd waar je op tandvlees moest spelen. Een goede chinstander Almere City, gewoon eerlijk wezen. Moeilijk veld. En dat we dat zaten met de supporters, zegt ik dat die herkenden dat we het heel moeilijk gingen. Maar we wonnen hem wel. En toen gebeurde er iets na de tijd, al die supporters en vuurwerk. En dat spelers ik net aan het trainen, dit hebben we nog nooit meegemaakt. Ik zei nee, maar bereid je maar voor. Daarom moet je nog beter je best doen. Dat we nog meer ons best doen, de punten halen. Ik zei, dan gaan er nog veel gekkere dingen gebeuren. Dat is wat Cambuur is. De ziekenboeg is nog wel altijd redelijk vol. Robin Molenrekke verliezen weekend blessure is er nog altijd net bij. Datzelfde geldt voor Jamie Jacobs. En ik Mitchell Paulussen jekke blessure verliezen weekend. Er staat tjenoer dat Isaac Calon weer helemaal waarom is. Hij is weer fit, staat in de basis in Rode JC. En nog belangrijker voor Cambuur, hij verlengt zijn contract deze weekend met 2 seizoenen. Ja, ik ben er heel erg blij mee. Ik denk een keuze waar we lang over naast gedacht. En ik denk dat ik deze keuze echt met mijn volle verstand heb genomen. En ja, ik ben er gewoon heel erg blij mee. Sowieso zit ik goed op mijn plek hier. Veel vertrouwen van de staf. De trainer speelt een hele grote rol daarin. En ja, ik denk dat het gewoon goed gaat en dat ik niet per se naar een andere club hoef te gaan. Ik kan me hier verder ontwikkelen. We doen goed mee, we staan er goed voor in de competitie. Dus ja, ik ben er gewoon heel erg blij mee. En Isaac Calon is net de enige die zijn contract bij Cambuur verlengde. Assistent-trainer Pascal Bosgaard en keepertrainer Peter van der Vlag bleven langer bij Cambuur. Henk de Jong is wies dat zijn assistenten er langer bij bleven. Ja, dat brengt zoveel kwaliteit en dat jouwt mij ik zoveel rust als hoofdtrainer. Maar er komt volle meer patiënt dan alleen een training als hoofdtrainer. Je een hele club een beetje leiden. Ja, dat is met deze jongens leuk, goed om te doen. Maar het ben bovenal kijk als mij Isaac krijgt, ben fantastische jongens om mij te werken. Net gemeen. Ik hoef net achterom te zien dat ze me zitten. Ik kan gewoon hier per werkje en dat is als hoofdtrainer wel heel lekker. En dan de wedstrijd Cambuur-Rode JC. Cambuur woon in november voor het eerst in de geschiedenis de uitwedstrijd in Rode JC. En zo'n tijd is het kommer en kwel bij de ploeg uit Kerkrade. Dit is de eerste kans van Cambuur, van Michael Breimer. Hij jast hem werkelijk riant het stadion uit. Dat hier wel oorkennen. En dus bleef het 0-0. Maar is het duidelijk dat er maar één ploeg aan het voetbal in is. En dat is Cambuur. En dan komen er kansen, zoals hier van Robert Muren. Wipt die bal over de keeper heen en dan kan hij nog krek terug Daryl Werker van het doellijn oppakt worden. Ja, je kan het zien dat hij zitten had of net, maar er wordt net vlaggen terug de assistent scheidsrechter. En dus moeten we ervan uitgaan dat de verdediger van Rode JC die bal krek van de line pakt had. Maar het is duidelijk, Cambuur is de ploeg die de toon zet in deze wedstrijd. Hier een hensbal aan de kant van Rode JC. En dan zien we ook dat Isaac Calon op eens zitten gaat. De rappe onvaller van Cambuur. Wie krijgt weer om naar een hamstringblessure. En hier, zocht maar naar dat shirt over de kop, weet hij dat het weer mis is. Het zou blijken van dat het nou de orenhamstring is. En dan is hij er weer voor een aantal weken uit. Krijgt zijn contract verlengd. Een hele trieste uittocht voor Isaac Calon. Zijn vervanger is Giovanni Korte. En die had daar wel zoiets van, nou ja, ik mag me echt zitten in dit geweld hier van Cambuur. Dus die jouwt gas. Forceert hier de corner. Zocht ik Verberne, dat is alweer de assistent-trainer die het nou bevorderen is de H-trainer. En dan komt hier het schot van Orad Mangoen. Ja, die belandt in een melee van spelers. En zag het Cambuur kans na kans om Rode JC op achterstand te zetten. Maar dat slag het voorlopig nog net. Hier is weer Korte aan de rechterkant van terug. En Sjoggens hoe hij dat duel omgeeft. Dat is knokken. En dan weet hij die bal daar keurig uit te spelen. En dan komt de voorzet en dan is daar op en nij Orad Mangoen. En weer is er een melee van spelers die te verzorgen dat er net scoort wordt. Het publiek had er wel een applaus voor Oer. Maar het bleef voorlopig nog altijd 0-0 bij Cambuur Rode JC. Maar ja, het is gewoon wachten op de eerste goal. En serieus, daar komt hij. Jawel, daar komt hij. Heel mooi Robert Muren. Zijn 22e doelpunt. De onjouwer Jits
Mees Hoedemakers. Hij leidt hem werkelijk prachtig voort. En liet het dan maar onder de spits van Cambuur worden om dat boetenkansje te benutten. Jongens, een lekkere stekpaasje hier van Hoedemakers. En dan komt Muren alleen nog voor Novakovic, de keeper van Rode JC. En dan pakt Cambuur de meer als de vastsprong. Nou ja, het enige wat je de Ljouters op dat stuit voor te kennen is dat het nog maar 1-0 is. Hier is de volgende kans van Giovanni Korte. Hij jast hem het stadion uit. En dat zijn toch momenten in een wedstrijd wat je beslissend wezen kunnen. Dat is Korte ontnota nog net. Dan geven we naar de tweede helft. En in het begin van de tweede helft is het direct rekken. Let op, hier is balbezit voor Robert Muren. Hij zit ze er net alleen nog in. Hij houdt ze echt voor. En daar is Michael Breij. Jawel, nou wel. Michael Breij, de man die het afkomstig is van FC Grains. En sa ongelooflijk graag een doelpuntmatje woer voor Cambuur. In Sjuggens hem bliedwijzen. En hij doet het perfect. Het is Korte die de bal voorbij ging lid. Het is Breij die hem erin zit. Ja, en dan is de wedstrijd eigenlijk een kalk instrument voor Cambuur. Dan moet je gewoon wachten, je wordt het nog minder. Nou, dat zou samen kunnen vanzelf. Want hier is de keeper Novakovic die het in de fout gaat. Maar die bal die wordt er krijgt net in. Tikt terug Giovanni Korte. Daar had de invaller van Cambuur op een nijde mogelijkheid om te scoren. Maar hij liet het wennij. En dus bleef het 2-0 voor Cambuur. Daar hoe je net van in de wart eruit zien, dat die Cambuur ik net. Want daarvoor wie de dienst van Rode JC te mager. Sjuggens Korte hier in het prachtige duel met Werker. Hij let hem daar helemaal steen. Kan hem dan al lezen. En daar komt van heel vier Doken Smit. De rechterverdediger van Cambuur, ja, krijgt hem direct net in. Maar wie wil een mooie onval weer van Cambuur. Dit is echt mooi natuurlijk, maar dat hakbaltje. Weer een kans voor Cambuur. Weer komt hij net op een goal. En dan is het oor dat Mangoen die het nog een keer zit. Maar zo kun je zien dat, nou ja, Cambuur een protte kans krijgen. Die eerste weer trouwens van een oorinvaller, George McEachran. Die echt in het veld kwam. En nou ja, is Cambuur nog altijd op jacht naar meer doelpunten. Want dat wie eigenlijk in het wachtje. Der Muren dan? Nee, krijgt net op de latten. En zo kregen Cambuur kans op kans op kans op kans. Maar wisten de Ljouters maar net de bevrijdende 3-0 te scoren. Net dat Rode JC gevaarlijk was. Ja. En het scenario van MVV kwam net naar voren toe. Hoewel deze bal wat vreemd de 4 meter inwaaide. Maar de keeper van Cambuur, Sonny Stevens, eventjes in alle bochten om die bal te pakken te krijgen. Maar ik dat werd goed oorlibben terug Cambuur. En zo kunnen we constateren dat de Ljouters op een uitermate simpele manier weten te winnen van Rode JC. Dit schot wat er nou aankomt van Oegbo bij Gelieks is symptomatisch voor de zwakte van Rode JC. De Kerkradenaren hier een schijn van kans in Cambuur. De Ljouters winnen deze wedstrijd met 2-0. Daar werd 5 of 6-0 echt normaal werd hier. Maar de 3 punten die zitten in de pocket. We met meer goals, maar ze waren kansen aan. Echt volledige goal. En Maakleer, we kregen ik maar wat wissels te maken. En dat is jammer, want Isa, Isa Calon, die had dus nou problemen met de hamstring van de orenvoet, begreep ik. Ja, met de orenvoet, ja. Dus, en dan kreeg nou Zinho Antonia, maar die snelle van u. Ankel. En het is juist dat Giovanni Korte, dat die, wat ik zei, die had een paar maanden in het voetbal, maar die brengt wel iets. Maar alleen die moet even terugtrainen, die moet verder komen. En dan kan er die actie die dan maakt ik oude meidje of echt gewoon breed lezen en dan zit de bal erin. Hè. Dus dan krijg je de finesse nog een beetje ontbreekt, maar die jongen doet het verder goed. Zij staat dat we wat meesten missen. Hè? En in het laatste wordt het dan wat rommelig. Maar we hadden 0 kansen bij jou. In het laatste, nou dit Sonny die bal door die wien wat in die loft hing. Nou, maar voor de rest 0 kansen in de wedstrijd waar je aan. Hè? En zo we spelen in Roda. En Roda die speelt heel verdedigend. Ja, dan mag je een volwassen mannenploeg. Mag je er tussen trofvoetballen. Nou, dat die een bevlaging uitstekend. Ja. Nou, daar is je doelpunt dan. Daar zat iedereen een beetje op te wachten, geloof ik, hè? Ja, ik zelf vooral. Ja. En ja, een enorme ontlading zoals je bij het juichen wel kon zien. Maar ja, lekker. Ja, ik moest even heel goed opletten, want de speaker zei... het is een doelpunt voor Giovanni Korte. Heb je dat meegekregen? Ik heb het pas... Antonia zei het na de wedstrijd pas. Je had het op dat moment niet door? Ik had het niet eens door, joh. Ik was echt blij met mijn doelpunt. En ik hoor de speaker vaak niet eens, hoor. En ik ben er vaak gewoon bezig met wat er op het veld is. Maar ik moest wel lachen, want Antonia zei het. Ja. Zei hij van, ja, Mikey's eerste goal, maar hij wordt op Gio Korte zijn naam omgeroepen. Maar ja, dat... Het is hersteld, dat heb je wel gehoord? Heb ik ook niet gehoord, nee. Maar hij staat wel op mijn naam nu, of niet? Ja, nou ja, top. Ja, dat is mooi. En dan de stand. Cambuur nog altijd koprenner. 60 punten uit 22 wedstrijden. De Graafschap de nummer 12 nog altijd. 56 uit 27. Jong Ajax docht voor promotie net maar. Sjocht naar Volendam. 51 uit 26. Bij de Volendammers komen man die nog in actie. De laatste plak is voor Helmond Sport. De ploeg uit Helmond zit nog altijd onderaan. Maar 16 punten uit 22 wedstrijden.
Cambuur zet de oewinningsrieren terug en verslaat Ecke Roda JC. Na je weekend vreed is er een thuiswedstrijd in Jong PSV en dan is er op sneur dus weer een Cambuur journaal. Ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.